loop je door het oude land van Strijen op weg naar de vogelkijkhut. Want er is een nieuwe vogelkijkhut hier geplaatst. En ik heb al verschillende vogels gehoord. De rietgors, de poedenzwaluw, de rietzanger en de kleine karakiet. En ik ga kijken of ik hier nog meer zie. Nou, dit oude land van Strijen is toch echt prachtig. En dit korte stukje op weg naar die vogelkijkhut is echt vogelrijk. Want ja, ik ga maar even opsommen wat ik allemaal zag en heb gefilmd zelfs. De kneu, de oeverzwaluw, de bruine kiekendief, de buizer, de rietzanger, de kleine karakiet, de blauwbors, de rietgors, de gele kwikstaart. De gele kwikstaart is een van de leukste vogeltjes om te filmen. Zeker hier vanuit zo'n hut. Hij zat tegenover de hut aan de oever van de sloot. Waar trouwens in de slootwanden, in de oeverwanden, oeverzwaluwen broeden. Maar die liet hij zich wat lastig filmen. Maar deze gele kwikstaart zocht naar insecten, scharrelde wat rond en klampte zichzelf vast op die steile, modderige oever. Het is een gele vlek, te midden van bloemen en tegen die bruine achtergrond van die oever. Prachtig. De slopeend vloog net uit die sloot, de kuifeend. We hoorden de sprinkhaanrietzanger. En we hoorden natuurlijk de grutto's daar in het weiland en de grauwe ganzen en de tureluur. Er vloog een oeverloper voorbij. De huismussen, laat ik die ook niet vergeten te eren. En ze hadden nog iets meer in de peiling. Wat ik daar dan weer hoor, dat weet ik ook niet, maar... Ja, af en. Oh, en daar vliegt nog een gierzwaluw. Het is gewoon weer een vogelfeest om hier te lopen in het oude land van Strijen. De lucht is vol met zwaluwen. Boerenzwaluwen, oeverzwaluwen en gierzwaluwen. Het is hier toch echt wel mooi. Ik ga hier later wonen. Maar ja, nou nee. Krijgen we dit weer, zo'n scooter. Ja, nou, dat is natuurlijk weer helemaal niks. Mensen, wat een herrie maken. Maar goed, we doen het er maar mee. Goeie mens. Zo, nou, dat is een mooie wandeling, zeg. Prachtig.